Goedemiddag en welkom bij Joet. Sietske H. uit Nijbeets is veroordeeld tot 12 celstraf. De 26-jarige Sietske H. is schuldig aan het ombrengen van haar fjouwe poppen die ze kregen tussen 2003 en 2009. Die uitspraak had de rechter van de Meridien. De eerste keer ging het nevens de rechter om deerslag. Maar omdat ze daarna nog 3 keer zwanger rekken en de buntjes voort na de bevalling deermaken had, ging de rechter bij die keren uit van bennemoord. Verdachte is tot 3 maal toe opnieuw zwanger geworden en zij heeft er 3 maal voor gekozen ook deze zwangerschap en de daaropvolgende bevallingen geheim te houden. Verdachte heeft 3 maal besloten dat abortus voor haar geen optie was in verband met de vrees voor de ontdekking van eerdere bevallingen. De enige andere voor verdachte overblijvende mogelijkheid was te handelen zoals ze bij het eerste kind heeft gedaan, te weten het doden van het kind en het verbergen van het lijkje. Uit het voorgaande kan niet anders worden geconcludeerd dan dat verdachte telkens reeds voorafgaand aan de bevallingen het besluit heeft genomen om de kinderen na de geboorte van het leven te beroven. Intussen had de advocaat van Sietske H. bekendmaken dat ze in hege beroep gaan zullen. De advocaat is het net eens dat haar cliënte beruchten wordt voor moord in steed van deerslag. De redenatie dat cliënten geen voorzorgsmaatregelen heeft genomen, dat wil nog niet zeggen dat ze daarmee een besluit heeft genomen om de kinderen om het leven te brengen na de bevalling. En dus is er geen sprake van kindermoord? Nee, en bij kindermoord moet dat vaststaan dat de moeder van tevoren een besluit heeft genomen. Mijn cliënte is alleen maar bezig geweest met het weg te drukken en niet aan te denken. Dus hoe kun je dan redeneren en zeggen dat zij bewust besluit om de kinderen om het leven te brengen? Een pad van Ljouwert is van de morgen oorzetten omdat er een vertocht pakketje voen wie. De explosieve oprommingsdienst moest er rond de pas komen om te zien of het om een bom ging. Vannacht omlieken nog 11 fjouweren. Joggen mensen een dozen der treden uitstekken voor de ingang van het Verzetsmuseum. Ze bel je voortendaliks de helpdiensten. Een bomverkenner van de politie onderzoekt de zaak en concludeert dat het om een gevaarlijke situatie gaat. Het gebied wordt afzetten en de explosieve oprommingsdienst zet een robot in om het pakketje te onderzoeken. Voor ons was er sprake van een serieuze dreiging en dat maakt dan dat de EODD wordt ingeschakeld. Het gebied achter mij is helemaal afgezet. Je kan je voorstellen dat dan een ring wordt gevormd. Gelukkig was dat binnen de ring waar weinig mensen wonen, dus we hebben niet mensen hoeven te ontruimen. Heel waar de morgen is het gebied weer vrij jong. Wat er in het pakketje zit, kan de politie nog net sissen. Jonker, de ingang van het MCL in Ljouwert wordt voor 2 miljoen euro een hypermoderne apotheek bouwt. De oude spoedapotheek in het ziekenhuis is te Lieds. Het nieuwe gebouw wordt 300 centimeter groot en krijgt de modernste apparatuur, liek als een medicijnenrobot. Patiënten van het ziekenhuis en de dokterswacht kunnen via een deur in het ziekenhuis in de apotheek komen. Door de nijbouw verdubbelt het aantal medewerkers van 5 naar 10. Op 1 januari moet de apotheek kleerwijzen. Theater had via Marktplaats stellen gwot waarom voen. Verleden weken waren die snits, microfoons en zenderstellen die broekt waren bij de voorstelling Macbeth. Een paar dagen later zeggen medewerkers van het theatercelskip dat het gwot op Marktplaats te keep onbeen waard. Er is door een afspraak maken, maar de verkeerper uit Driels en die is toch de politie oppakt. De profronde van Friesland werd het hier net verrieden. De organisatie had net een nieuwe haatsponsor voen en kan de kosten van zo'n 100.000 euro net betalen. De laatste 3 jaar werd de wedstrijd verrieden maar de naam Batavus Pro Race, maar die grote sponsor is Ajakke. In 2004 en 2005 die Greenslaan ek mooi doe wie het een wat Nederland Tour. Om te dreigen om sponsoren te vinden voor een specifieke sport werkt het organisatie een nieuwe aanpak. Hoe kan je door het jaar heen allerlei activiteiten doen waarbij je allemaal een sponsorpakket aanbiedt. Zodat een sponsor niet voor 1 evenement meedoet, maar voor meerdere evenementen. De we toch ons sportevenementen liek als basketbal, reetrieden en hutfietsen. Bewenners en toeristen op Skiermoes binnen telefonisch min te bereiken troch steurings bij verskate telefoonbedrijven. Zo'n week had T-Mobile een probleem met de stroomverzending op de mast. Die kan net jetter als morgen weer makker worden. T-Mobile verwacht het wel dat het probleem dan voortdurend oplost is. En ook bij KPN binnen probleem. 24 mensen met een verste aansluiting had geen telefoon- en internetverbinding meer. En dat probleem komt door een stikkende printplaat. Die printplaat is juist vervangen en het probleem is intussen oplost. En dan ben we daar onderwijsverwachting.
Het is jong vrij helder. De temperatuur zakt naar een graad of 2 of 3. In het kustgebied bloot het een paar graden warmer. Het is daar 6 graden. Vannacht neemt de bewolking toe en is de kans op wat stoorijn. En morgen eerst nog wat bewolking en mogelijk een spotje reën. Maar morgenmiddag komt de zinnen erbij en het is dan maximaal 14 graden. En dan zijn we het nijs in het kwad. Om 6 uur dan is het weer. Graag dan. Of was alvast een offelijke jong verder.